We staan hier op de Broeklonen in Waterswoord. En daar winnen de familie Westra. Daar willen wij een bezoek brengen met een opkikker. En die opkikker die komt van de echte bakker De Jong uit de Westerijn. Sjoeke Westra Hamim zit in Bergheim, die is slimziek. En daar kan ze op dit moment net heen, omdat er in Bergheim een virus is. En wie wil Sjoeke in ieder geval merken laten dat er mensen zijn die het om gaan jouwen en die het om gaan denken. En daarom willen wij haar deze opkikker Joert brengen. Ik zal het even zien of we hier terug te kennen. Ja, er blaft nou alles een hondje. Maar ja, dat is een woordpiek eigen. Het zijn hier al een hoen, dus dat is net oors. Wij kunnen verder komen en gaan we nu in een huis. Jo ben Sjoeke Westra. Ja, dat klopt. Wij hebben een opkikker bij ons, want we hebben wat een lastige tijd op het moment. Klopt, nee. Nee, zelf was ik ziek geweest en mijn mem is ernstig ziek. En toen hebben we daar een schoft met hele kinderen, omdat het Norovirus heerste. En nou, toen konden we daar blijven overheen en toen kreeg ik zelfs weer de griep. Maar nou ja, het gaat net goed met mem. Dus het is altijd heel moeilijk. Ik ben nog wel nieuwsgierig van wat we dit opkijken krijgen. Ik had zo'n idee van de familie De Vries. Ja, dat klopt. Ina De Vries die had dus insight. Nou, je moet even bezoeken jongens, want dat zou wel mooi zijn dat hij even een opkikker kreeg. Hoe vind je dat? Ja, geweldig. Hartstikke bedankt. Ik vind het geweldig. Dat is allemaal niet startvetten. Verrassend dichtbij. RTV